De temperatuur hadden we al wat kouder omhoog, maar het is -4, -4,5. Ja. -7 is het leukste om door te rijden, maar ja, we moeten toch een beetje geduld hebben. Maar dat is het charme van deze sport. Hè? Vanmorgen vroeg hebben we gemeten. Toen zaten we nog op 1,5 centimeter. En nu zitten we tegen de 2 centimeter aan. Dus ja, het wordt heel spannend. 2 centimeter klinkt veelbelovend. Nou ja, klinkt veelbelovend, maar je ziet ook de zon schijnt. Dus het is maar net hoe krachtig wordt die zon straks. Blijft het vriezen? Of krijgt de zon de overhand? En ja, gaat het ijs toch aan de onderkant een beetje smelten? Dus daar is een beetje afhankelijk van. We gaan de hele nacht door, we hebben 2 ploegjes en maar kijken hoe het gaat. Vorig jaar komt het in 1 nacht, maar toen was de temperatuur wel dermate gunstig voor ons, -7 tot -9. Ja, dan kun je gewoon 3 centimeter ijs aanleggen in een nacht. Maar dat lukt vandaag niet, dat weet ik wel zeker. Hebben jullie nog steeds de hoop dat jullie die eerste marathon kunnen organiseren? Het zou mooi zijn, het zou heel mooi zijn. Dus ja, afwachten. We hebben het nooit als eerste gehad. We hebben wel een paar keer als eerste de ijsbaan open gehad. Maar niet de strijd om de eerste marathon. We kijken iedere keer op de buienradar of het allemaal goed gaat en ook naar de concurrentie. En dan is het bij ons -4 en Nieuw-Buinen -2 en dan even 5 minuten later is het net andersom. Ach, dat is de charme ervan, hè? Het is een gezonde strijd. Iedereen doet zijn best en hoopt dat hij de eerste krijgt. Haaksberg of Nieuw-Buinen, nu het eerste. En Burgum komt erbij. Ieder strijdt voor zich en ieder doet het op zijn eigen manier. Het zal maar zo kunnen dat, stel ik voor, morgen dat er opeens 3 ijsverenigingen zich melden van wij hebben de centimeters die nodig zijn voor een marathon. Ja, dan wordt het een hele uitdaging voor de bond om te gaan kiezen van welke plek gaan we de marathon toewijzen. Ja, en waarom zouden ze dan voor Burgum moeten kiezen? Hier is het nooit geweest. En 1 keer moet de eerste keer zijn. Laten we dan dit jaar maar doen.